Hallo, hallo, al wiefke nijs met Tammo. Hallo. Goeiedag. Oh ja. Hier met de directeur van het theater Don Quixote. Je zal nog denken, wat zullen er nou weer uit? Maar ja, kappers ben dicht. Ik ken nergens terecht. Ik heb een mooi programma voor jou. Tammo uit Radeland komt weer. Veel muziek. Een filmpje erachteraan. Ik zou zeggen, voor nu voor jou. Goeiedag even. Hier met Tammo weer uit Radeland. Ik wil je even wat vertellen over mijn geboorte. Dat is allemaal lopen. Ik kon er niet komen. Ik hoorde de boeten wel zeggen, het zit hem in de sloten. Vanaf sloten, zeg maar. Dus aals over kop, of kop over aals. Dat zei ik moest nou. Een keizersnee. Nou, dat kan ik je vertellen. Dan ben je er zo in. Poep en scheet. Nou ja, toen kwam het. Toen moet ik me zeggen, kreeg ze een appelflauten. Ze zegt hiervoor, wissel hem gauw om voor een ander potje. Nou, voor erop af. Met mij onderarm. Dat is niet mooi. En dat zuster om betrappen doen. Ik heb een nummertje op kruis. Nou, voor kan bij Mouden weer, hij zegt, het is nooit lok, zeggen. Hij had een nummertje op kruis. Ik heb die gezegd, zegt ze, we hebben nooit een nummertje mogen melden. Nou, ik zal het even met het luid gooien. Ik ben normaal geboren, met een klem en keizersnee. Je had me hoogst verloren, maar het is nou aan op steen. Ze vindt me heel bijzonder, hoor dat is nog te bijzonder. En ik ben aldoen vrolijk, dat heb nooit heel genoeg. Holladie, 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 holladie.